Het is eigenlijk ongedwongen op een leuke manier muziek maken, samen muziek maken. Ja, we gaan zo'n Spaß met z'n allen en we staan allemaal, ja, dat is hier een eng groepje geworden die wat samen aan het beginnen, wat ze uiteindelijk ook op een bühne wil brengen en dat is natuurlijk fantastisch. Sinds kort maakt de jeugd van Koninklijke Harmonie Sint-Cecilia-Vaals na hun repetitie letterlijk plaats voor het MTO, het Nieuw Talentenorkest. Wat voor missen, dat wordt het voor volwassenen die alsnog instrumenten willen spelen. En dit is een hele leuke methode. We gaan Inge in de harmonie, een mevrouw die speelde ook in Wilder. En Wilder is eigenlijk ook een beetje ons voorbeeld. Die worden er al mee gestart. Dus we gaan aan die mevrouw gevraagd van, goh, hey, wie gaat dat? En een beetje geïnformeerd. Maar ja, dat wisten we natuurlijk nog niet, want we hebben muzikus nodig die dus ook als buddy willen fungeren. En dan moeten ze natuurlijk lui van de harmonie hebben. Waarom is het een naambordje met zo'n oranje punt erop? Het is weer als oranje puntje, zoals we kent dan als de buddies, dat we de mensen kunnen helpen. En ja, niet iedereen kent iedereen, dus we gaan gewoon een naam opzoeken. En dan kunnen we gewoon elkaar met de voornaam aanspreken. Gewoon laagdrempelig met elkaar kunnen moelen. U bent tegen de buddy van een bepaalde instrumentengroep, of hoe gaat dat? Ja, ik ben de buddy van de Euphoniumse tubas. Dus ook van Harry? Ook van Harry, ja. Wie deed Harry? Ja, Harry deed het heel erg goed. Ik vind het zo knap dat mensen na 5 weken al klaarspelen. Dat vind ik echt knap. Alleen het noten lezen en omzetten naar de vingerzetting. Daar heb ik een beetje moeite mee. Maar dat voelt alleen, ik zie dat de bier welke vinger ik moet uitduwen. En dat gaat er ook te goed? Dat gaat goed, ja. Kijk, als ze lang moest nadenken, dat is het soms te laat. Zo moet dat stiekem de bier zat. Wordt er ook elke dag toe gerepeteerd? Ja, één keer dag repeteer 20 minuten. Totdat de vrouw hier roept, stop, maar het is goed geweest. Hè. Dan loren de instrumenten er verder en is zo een trompet en een klarinet en nog een schuiftrombone. En is dat, nou ja, wensen dat boesten in comfortzone is dat ook totaal. Dus ik denk, ik pak me die schuiftrombone en ik stong in die garderobe. En ik denk, oh, blazen ze het en er komt daadwerkelijk geluid roes. Ja, en dat waren eigenlijk momenten die dat, oké, dan... jullie toch maar gewoon eens even aan het project. Ja, je wordt verbaasd van ikzelf. Ja, wist je wel. En mijn omgeving ook, want die vroegen wat voor melodieën en truiten waren. Maar dat was ik zelf niet. Dus, nou ja. Dat ze dat inmiddels doen al? Nee, nog helemaal niet. Maar er komt in ieder geval geluid uit. Wil ze dan niet op een gegeven moment tussen de oren sneller als met die mond, zeg maar? Oh ja, serieus. De eerste paar lessen, ja, dat kunt toch een soort van streberig. Je kunt dat zo eindig naar boven. Waarom lukt dat nu allemaal niet in één keer? Ja, dan moesten we immer terug. Het concept is, verdient het met z'n allen voor de Spaß. En het is voor ons allemaal nieuw. Dus dat is dan wel een steun wat zo gaat bij de lui die met z'n thees, zeg maar. Wie is het om zo'n lange noot te spelen nu? Nu is het even moeilijk, omdat ik ben een beetje kortademig, omdat ik het fysieke mankement aan en het roken, 60 jaar roken is onbevorderlijk hoor. Maar roken langer dan dat je speelt? Nee. En wie lang speel je? Van 1959. Waarom is dat het mooiste instrument? Omdat het zo belangrijk is, heel veelzijdig. Want het is met dirigent en slagwerk is allemaal de basis waarop dat die anderen kunnen spelen. Ja, voordat ze hier bent met het instrument, hebben ze toch een grote auto nodig? Gelukkig woon ik goed bij, ik woon hier aan de achterkant. Dus ik moet ongeveer 100 meter lopen ermee en dat lukt nog net. En je hebt wieltjes op het koffer liggen, of niet? Ik moet eerlijk zeggen, de koffer is zwaarder als het instrument zelf. Dus ik neem het instrument maar mee naar huis ohne koffer. En dan woon ik ook nog in een appartement, dus ben ik heen weer oefenen.
kan je alleen met techniek oefenen en dat doe ik dan met 2 grote balenhanddoeken af in de kerk. Dus ik had allemaal het problemen om zuiver tuin te oefenen. Wat is de gekste vraag die ze tot nog toe gehad hebt? De gekste vraag wat naartoe gaat. Immers wohl het instrument poetsen, dat vind ik zo heel erg knap. Maar ik krijg het instrument niet in elkaar, dus wie ze bepaalde pompen moet trekken. En dan bleek dat gewoon het instrument die buis niet getrokken kon worden, een vaste buis in trekken.